beginning to look a lot like Christmas. Ja, dit binnen de stenen van die morgen, dus, die worden er al in vlochten. Je moet de slag te pakken krijgen. Ja. En dan... En dit is een stukje van Bethlehemberg, hè? Een stukje van Bethlehem is dit. Mooie ballonnen. Ja. Ik weet het, dat is wel minder traditioneel, denk ik. Maar wij horen het zo. We zijn nu bezig met een schaap. Ja. Hatsje! Ja, dat hoort erbij. Jullie leren elkaar ook maar beter kennen. Dat is ook gezellig. Ja, zeker, ja, hè? Ja. Hij is wel leuk. Ja. Dat is de eerste bezoeker, Peter. Nou, ik heb dus een vrijwillige bijdrage nog niet erin gegooid, maar die komt nog. Oh ja, maar hij is nog 10 dagen de tijd, hè? Juist hier de jongens nog. Mensen die even de hond laten. Ja. Of een verliefd steltje wat hier nog even op een pakje strier zit. Maar ik wou zien die nog even een kuiken maken en die zei even een praatje maatje van nou, je bent ook de eerste wat ik nou met me praten heb samen. Het is echt een plakje dus wat mensen graag even komen om voor wat afleiding en wat sfeer.